Goeiedag, wij zijn van de firma Zijm Zenna in Nijmegen. Drie prachtige merken onder één dak. Mijn collega's en ik willen u graag wat laten zien over deze drie auto's. Die toch heel veel op elkaar lijken, maar stiekem toch weer niet. Kijkt u even mee? De Audi Q4. Aan de voorkant een echte Audi. De grote single frame grille is overigens in verschillende kleuren te bestellen. Hier ziet u echt aan dat het een Audi is. Hooggeplaatst dakrijverlichting wat die auto veel meer body geeft. De dakrijverlichting is zelfs volledig naar eigen smaak in te regelen en te personaliseren. Ook is er aan de voorzijde gedacht aan aerodynamica. Aan de onderzijde van de bumper hebben we twee lipjes gemonteerd wat de luchtstroom van deze auto verbetert. Ik zit hier in het interieur van de Audi Q4 e-tron. Ook hier is het een echte Audi. Het volledige dashboard is gekanteld richting de bestuurder, wat de bestuurder echt een ideale positie geeft om alles te kunnen bedienen. Ook is dit de eerste Audi die een stuurwiel introduceert met een afgevlakte onderzijde en bovenzijde. De knopjes op het stuurwiel zijn volledig touch te bedienen. Ook aan de achterzijde van de Audi Q4 e-tron is het een echte Audi. Een prachtig doorlopende lichtbalk zorgt voor 's avonds dat u echt ziet dat dit een Audi e-tron is. Ook is deze auto leverbaar in drie motorvarianten, de 35, de 40 en de 50. Verschillende accupakketten met verschillend vermogen. De 50 is zelfs leverbaar met een quattro vierwiel aandrijvingssysteem. U kunt aan de achterzijde ook heel duidelijk aan het koetswerk zien dat hij uitgeklopte wielkasten heeft. Nog een kenmerk waar u een echte Audi aan kan onderscheiden. Ik ben Henk Koetsier, ik werk bij Skoda Dealer Zijm in Nijmegen. En ik heb het genoegen u de nieuwe Skoda Enyaq te mogen laten zien. Sterker nog, ik heb een primeur, want ik heb de Sportline meegenomen. Deze auto die valt op door zijn verlaagd carrosseriegedeelte en zijn spannende zwarte accenten. De nieuwe Skoda Enyaq Sportline valt op door zijn geweldige sportstoelen. Deze zitten werkelijk fantastisch. De ergonomie van deze stoel is erg goed. Ook valt meteen op de carbonafwerking van het dashboard en het hoogwaardige leer. De Skoda Enyaq heeft een gigantische kofferbak. Met 585 liter is die de ruimste in zijn klasse. En onder de laadvloer zit ook nog een extra opbergbak voor onder andere de laadkabel. En kent u deze nog? De ruitenkrabber? Die heeft nou een ander plekje gekregen. Skoda, simply clever. Hallo, ik ben Geert Klaassen van Zijm Nijmegen Volkswagen. Ik sta hier nu langs de Volkswagen ID4 om deze voor te stellen. Deze ID4 is voorzien van ErgoActive stoelen. Deze zijn in een hoop standen in te stellen en ze hebben zelfs een massagefunctie erin zitten. Ook zijn ze elektrisch verstelbaar met een memory functie. Daarnaast heeft deze ID4 een prachtig touch stuurwiel, waarbij dat je zelfs kan swipen over de volumetoets. Deze ID4 is ook voorzien van IQ Light, zowel aan de voorzijde als aan de achterzijde. Dat is te zien aan de losse segmenten van de verlichting. De Volkswagen ID4, de Audi Q4 e-tron en de Skoda Enyaq. Alle drie te bewonderen onder één dak in Nijmegen. U bent van harte welkom.